dacht ik ga eens auditie doen, dan heb ik al wat auditieervaring. Dat was voor Assepoester en ik werd aangenomen voor Assepoester. Nou ja, dan heb je ook gewoon echt strontveel geluk dat ze precies jou willen. Even wachten, want Jenny is zich aan het omkleden. Momentje. We gaan nu naar de bühne en dan gaan we soundchecken. Ze zijn boven al aan het inzingen, maar dat, ja. Ik sta 's morgens zo vroeg op en dan al kinderliedjes zingen, dus ik ben ingezongen, zeg maar. Pas op, het is een klein opstapje. Nou, dit is achter de schermen. We hebben een hele grote zaal blijkbaar. De uit Sluis afkomstige Maaike Boerdam is musicalster. Ze speelde rollen in grote musicals als Miss Saigon, Sound of Music, Elisabeth en Evita. Even een microfoon halen. En niet alleen in Nederland, maar ook in België, Duitsland en Italië. En nu toert ze door Nederland in Annie the Musical. Hey. Ja, wij werken in musical met microfoontjes. En die zitten dan straks zeg maar daar. Of bij sommige mannen hier. En dat ze huidskleurig zijn en onder je pruik, dan zie je ze straks niet meer. Normaal vertrek je zo rond een uur of 2, 3 's middags. Dan ga je de bus in en dan ga je het land in. En over een paar dagen staan we bijvoorbeeld in Assen. Nou ja, dan blijf je daar slapen. Of als je in Maastricht staat, dan blijf je slapen. En dat is natuurlijk aan de ene kant heel erg leuk, want dan zit je in een fijn hotel en er wordt echt wel voor je gezorgd en zo. Maar ja, je privéleven leidt daar wel onder. En ik ben een van de weinigen. Er is nog één collega die ook een gezin heeft met een kindje. Ja, dan is het toch wel moeilijker. Dan reiß ich mich los und flieg wie ein Vogel ins Licht. Und will ich die Sterne, dann finde ich selbst dorthin. Ich wachse und lerne und bleibe doch. Dingen die ik moet klaarleggen zijn de kleine props, zeg maar, die we nodig hebben in een voorstelling. Zoals een schattig klein tasje. Met een heuse dollarbriefje in. Dat ziet natuurlijk geen kat, maar ik heb wel een dollarbrief in mijn tasje. Mijn zoontje is 5, die weet in principe niet anders dan dit. Dat doet mama nou eenmaal. En hij is dus gelukkig natuurlijk, Annie is een kinderproductie, dus hij kan regelmatig mee. En dat is ook al vaak gebeurd. Dat is wel heel erg leuk, want we hebben een hele leuke groep die dan hem ook enorm oppikt. En nou ja, met alle meisjes de kindjes kan spelen en zo, dat vindt hij superleuk. Maar ja, dat vergt ook veel voor je gezin of voor je familie. Ja. Vandaag aan morgen, elke dag verandert ooit in morgen. Dus ik lach, want morgen komt morgen. Dus hoop ik op morgen, dan komt er een nieuwe dag. Schoenen. Iedereen heeft een zak waar hij zijn schoenen in zitten. En heel belangrijk, het schoenen lekker ruikspul. Die heb je ook al nodig. En dit zijn mijn kostuums hier. Een deel. Een zware jas, een hele mooie jurk. Dat zal je wel terugzien in de persbeelden die je krijgt. Dat wordt wel allemaal gewassen en gestreken enzovoort. Dus dat hoeven we niet zelf te doen. Dat is wel heel fijn. Eventjes
Ik sta 's morgens om 6:30 op Waldenweg. Ik word dan gelukkig wel gevraagd om auditie te doen. Maar ja, ik moet alsnog wel gewoon auditie doen. Ja, het is maar een zelden een keer gebeurd dat ik echt gewoon zo gevraagd werd. Dat een regisseur mij opbelde en zei van... Hey, ik ga Into the Woods doen in het M-Lab. En wil jij Assepoester spelen? Je gaat in pad als een voorsteen. Zing? Nee, kuppels denk ik. Je krijgt het allerzachtste bed. Nee, zijde denk ik. Ik heb het... Droomde jij van dit leven als meisje? Nee, eigenlijk helemaal niet. Ik wilde de verpleging in. Mijn opa die zat in Oostburg in de Stellen. En daar ging ik werken. Ik wilde dat wel doen. Dat leek me ontzettend leuk. En het leuke leek me eraan, dat is in principe wel een soort van in de lijn, zeg maar, dat je die mensen een leuke tijd kan bezorgen. Dat doe ik nu natuurlijk nog steeds. Althans, dat doe ik mijn best voor dat ik ze een leuke tijd bezorg. En toen deden we op school, op het Swin in Oostburg, deden we een musical. En toen dacht ik, hé, hier kan je dus gewoon... dit is een beroep, hier kan je je geld mee verdienen. Dat klinkt heel zullig, maar ik had echt geen idee. Ik kan het niet geloven! Oh schat, dit is pas het begin. Kijk daar! Het is ons verhaal. We helpen iedereen wel. Iedereen met u allemaal. Annie! Voor mijn ouders ook, die schrokken zich kapot. 2 ambtenaren. Hun enige dochter gaat dan, of hun enige kind ook, gaat dan een vak doen wat ze niet eens kennen. En vooral toen mijn moeder wist, zeg maar, dat ik dan met het conservatorium ook les kon gaan geven. Toen had ze wel zoiets van, oh ja, oké, ja, dat biedt dan zekerheid of zo. Voelt de dag van vandaag weer traag en eenzaam. Sta dan op lief en kijk gelijk vooruit. Zeker nu in deze tijden, waar alles natuurlijk moeilijk is en zeker waar er enorm wordt gekort op de kunstsector. Waardoor er minder voorstellingen zijn. Normaal, vorig jaar deed Albert Verlinde 7 producties en nu het komend seizoen gaat hij er maar 3 doen. Dus ja, er zijn best wel veel mensen en dat betekent niet alleen maar wij acteurs, maar ook techniek, kostuum, pruiken, die daar last van hebben. Maar ook de theaters bijvoorbeeld. De mensen, hier werkt bijvoorbeeld ook iemand achter de bar in de artiestenfoyer. Dus dat heeft enorm veel gevolgen. Ik wil niet zonder jou. Zonder jou, zonder mij, zonder jou. Ik wil geen dag meer zonder jou. De pruik af, het kousje af en de hoge hakken uit. Lekker sokken. En nou snel omkleden en dan de bus in. Heb jij nog een droom? Ja, dat ik dit nog zo lang mogelijk kan blijven doordoen. Dan ben ik een heel gelukkig mens, als ik het zo in het Zeeuws mag zeggen.